Piet Oberman is een van de bekende Dokkumers uit het verzet tijdens de Tweede Wereldoorlog. En oer hem is nou een biografie. Ook leidde hij de oerval op de gevangenis in Ljouwert tijdens de oorlog. Vretemiddag werd het boek officieel lanceren in het oude pand van houthandel Oberman, waar de verzetsman ook zijn bijdrage in hoorn had. Tjewurg is dat de brouwerij in Dokkum. Schrouwer Hessel de Walle, oer Piet Oberman. Een bijzondere man met een protte gezichten. Dat is het eigenlijk wel. Het is wel een man vol strijdigheden. En van wat ik wil zijn hou. Aan de ene kant een vrije vogel, een Einzelganger. Aan de andere kant een man die de plicht roept. Het eerste exemplaar van het boek werd uitreikt aan Ger Koopmans, die een soort hulpen had bij het boek en daarnaast oud-directeur van het Verzetsmuseum is. Neffens uitjouwer Lau Dijkstra is het een boek met een protte nieuwe informatie. Piet Oberman is in Friesland een redelijk bekende verzetsman. Maar hij had ook wel aardig wat nieuwe feiten boven water halen. Net alleen over zijn moeilijke kwesties in de oorlog, maar ook over zijn jeugd. En over zijn tijd na de oorlog, toen de houthandel weer opbouwen. Er zitten een soort nieuwe dingen in. Het is een intrigerend verhaal over een man uit een wat een welvarende familie die de oorlog meemaken had, die de hele opgang na de oorlog meemaken had en die een belangrijke rol in het verzet had. Maar het is ook een verhaal over Dokkum. Hoe Dokkum in die tijd ontwikkeld had en hoe hij daarmee omgaan is. Een boek werd een soort verdieping in te vinden is. Warner Banga en Herman Oberman hebben Schrouwer de Walle een soort hulpen om nieuwe feiten onder het lucht te krijgen. De uitjouwer zocht dan ook tiergruts waarom op het hele project. Een van de mooiste projecten die ik nooit aan maken had. Met alles dat ik al bij maar alles geervalt. Zoals het heet, uitjouwer in Dokkum, Schrouwer in Dokkum. En de Dokkumer verzetsman Piet Oberman.